elke dag. Elke dag is een begin. Winnen of verliezen. Nieuwe moed en aarzeling. Een opening om te kiezen. Elke dag die is gegeven is zo'n prachtig stuk leven. Elke dag heeft een gezicht. Harde en zachte woorden. Stilte, schoonheid in geluid, wisselend in akkoorden. Elke dag dat je mag leven, is er zoveel door te geven. Elke dag en elke nacht mag je opnieuw beginnen. En je stapt soms zwak, soms sterk, het grote leven binnen. Elke dag die je is gegeven, maak jouw liefdevolle leven. Elke dag is jong en oud, helder in het begrijpen. Waar het om gaat als het bestaat, stap voor stap wat rijpen. Elke dag die je is gegeven, is jouw waardevolle leven. Elke dag is jouw begin, winnen of verliezen. Met een glimlach of verdriet, weten wat te kiezen. Elke dag dat je mag leven, blijft zo diep, uniek gegeven. En het is van Margreet van Hoorn. Ik ben een grote bewonderaar van Margreet van Hoorn. Ik heb bijna al krantenknipsels. Dit is zoiets, ik heb ze allemaal. Ik wil graag toch wel dat boek hebben. Ik zei laatst tegen iemand, als ik jarig word, wil ik graag dat boek hebben van Margreet van Hoorn. Dat is een heel bekende dichteres hier in Hoorn. Die is vorig jaar overleden in maart. En ik had een afspraak, ik zou bij haar was, want ik wilde haar per se willen leren kennen. Maar ja, die was toch niet meer goed bij, ja, dus ik wist toch niet, hij is overleden. Dus ik dacht, ja, elke dag is toch een mooi begin. En dan hebben we nog iets anders, even 1 minuut stil te hebben. Want we hebben, vorige week hebben we een heel goede bekende van Steek de Okan, hebben we een begraven, directeur van Steek de Okan. Dat is overleg Caribische Nederlanders, Irene Gums. Ja, ze hebben haar wel dood aangetroffen op haar kantoor. Dus toch wil ik even stil blijven staan, 1 minuut stilte voor haar, Irene Gums. Ja, ik dank u zeer. En ik wil u hartelijk uitnodigen, Raymond Labat. Die komt iets heel belangrijks, is heel, ja, ik ben benieuwd. Spannend. Dankjewel, Darlene. Mensen, nogmaals, bon tardi. We hebben net 1 minuut stilte gehad voor Irene. In het papierment zeggen ze, awebote mayang notadibo. Laten we dat goed in gedachten nemen. En laten we het leven ook doorgaan met de dingen samen te doen. Eén ding wat ik altijd zeg, mathematisch is 1 en 1 2, maar bij mensen is 1 en 1 altijd meer dan 2. Want het is wat jij kan, wat de ander kan en wat jullie samen kunnen. Het is altijd meer dan 1. Laten we het samen doen. Awebote, mayang, notadibo. Darlene, het is voor mij een hele eer dat je mij gevraagd hebt om hier het een en ander te komen vertellen op jullie nieuwjaarsbrunch van Stichting Bantopa en Stichting Team Patoor. Vandaag op 16 januari, ook een belangrijke dag, de geboortedag van Dr. Martin Luther King. Laten we dat even ook in gedachten meenemen. Iemand die veel gedaan heeft voor, ik wil niet alleen zeggen voor de donkere mensen, maar voor de mensheid in het algemeen. Darlene belde me op en zei van waar gaan we het over hebben, waar kunnen we over praten. Toen kwam ik met het voorstel, laten we gaan praten over het koninkrijk dat veranderd is. We leven binnen het koninkrijk der Nederlanden, maar als we terug gaan kijken zijn er zoveel veranderingen die plaats hebben gevonden. En ik vind het toch belangrijk dat we even stilstaan bij bepaalde ontwikkelingen binnen het koninkrijk. Ik ga proberen jullie mee te nemen in een tijdslijn
in vliegensvlucht, dus in vogelvlucht, mee te nemen op een tijdslijn wat binnen het Koninkrijk is gebeurd, van welke periode we praten, van waar we komen, wat er gebeurd is en waar we naartoe gaan. Zoals Dalena zei, ik ben Raymond Labat. Heel trots dat ik mijn buurmeisjes vandaag ook hier getroffen heb. Echt nog geen 2 minuten lopen van elkaar. We zijn opgegroeid op Curaçao. In het dagelijks leven ben ik sinds 2,5 jaar voorzitter van de MAP. MAP is Movimento Antillano y Arubano para Promover Participación, of althans de beweging ter bevordering van de Antilliaanse en Arubaanse participatie. Wij voeren ook het secretariaat van de Antilliaanse beraden in Nederland. Dus wij zitten tussen de gemeenschap, de gemeentes, dus het bestuur van de gemeentes en daarnaast het Rijk. Dus wij hebben een soort octopusfunctie waar we dus proberen. Nogmaals, ik wil wel zeggen, wij vertegenwoordigen niemand. Want als ik jou moet vertegenwoordigen, dan moet je voor mij gekozen hebben. Wij komen op voor de gemeenschap op het moment dat we merken dat er bepaalde dingen ten onrechte worden gedaan of bepaalde wetten die doorgevoerd willen worden. Dan gaan wij de advocaat van de duivel spelen en dan proberen wij op te komen voor onze gemeenschap. Dus dat doe ik in het dagelijks leven. De MAAP voert het secretariaat van die beraden, maar daarnaast heeft de MAAP ook heel wat andere activiteiten. Heel duidelijk zeggen, het is een vrijwilligersorganisatie. Voordat we verder gaan wil ik dit even op het scherm zetten. We hebben gezien dat NOS TV, Tico Vos, hier rondloopt. Ik zeg altijd, het slechte nieuws laten we aan de Nederlandse media, die doen het al genoeg. NOS TV brengt het goede nieuws in de woonkamers van de mensen via RTV 7 elke zondag. En bepaalde stukken die worden ook meegenomen door Tele Curaçao op Curaçao en Tele Aruba op Aruba. En bepaalde media trekken bepaalde dingen ook mee. Via NOS TV hebben ze ons gevonden, dat ze mij ook gevraagd hebben dat ik ook gastcolleges geef aan de redactie van het NOS. De NOS in Hilversum, Nederlandse Omroepstichting. Maar hier praten we over NOS TV, onze televisie. Daaronder staat de website www.nostv.com. Dus als je naar huis gaat, zoek het op. En dan zal je de honderden opnames zien die er gemaakt zijn in de afgelopen jaren. Ik ga jullie proberen mee te nemen, maar ik ga jullie een beetje voor mezelf vertellen. Ik ben Antilliaan, ik zet het bewust tussen aanhalingstekens. Waarom? Omdat de Nederlandse Antillen ontmanteld zijn. Dus de Antilliaan, ja, maar ik ben Antilliaan. Daarnaast ben ik ook nog Curaçaoenaar. Heel trots op. Ik ben trots dat ik Antilliaan ben. Ik ben trots dat ik Curaçaoenaar ben. Ik ben een product van het Caribisch gebied. I'm a Caribbean boy, I'm a CARICOM boy. Daar ben ik trots op. Daarnaast heb ik de Nederlandse nationaliteit. Daar ben ik ook trots op. Ik ben Nederlander. Maar ik ben ook Europeaan, want ik heb een Europees paspoort. Daar ben ik ook trots op. Dit alles maakt mij een wereldburger. En dit zijn allemaal eigenschappen die ik tussen mijn oren heb en die niemand van me af kan pakken. Dat is mijn rijkdom. Dat is van mij. En dan heb ik nog een paar vraagtekentjes, maar daar kom ik straks weer op terug. De Nederlandse Antillen, zoals u weet, 10-10-10, vorig jaar, 2010, zijn ontmanteld. Maar dat betekent niet dat de Antillen niet meer bestaan. De Antillen hebben altijd bestaan. De Antillen zullen altijd blijven bestaan. Wat zijn de Antillen? De Antillen zijn de eilanden vanaf Trinidad en Tobago, al de eilanden tot en met Cuba en Jamaica. Dat zijn de Antillen. Je hebt de Franse Antillen, Guadeloupe, Martinique, Saint-Barthélemy. Maar je hebt de Nederlandse Antillen, vroeger had je de Britse Antillen. Dus de Antillen zal altijd blijven bestaan. Ja? En wie weet waar het woord Antillen vandaan komt? Wat zegt u? Dat betekent dat niet eiland. Bijna goed. Halverwege, ze zijn half goed. Heel simpel uit het Franse Antilles. Voorliggende eilanden, Antilles. Dat zijn de eilanden die liggen voor de kust van Zuid-Amerika. Toen de ontdekkingsreizigers op zoek gingen, kwamen ze daar een reeks eilanden tegen.
En dat noemden ze les Antilles. Antilles. In de tijd praat je ook over AM en PM. Tijd 8 uur AM of 8 uur. Anti-meridium of post-meridium. Dus Antilles, daar komt het woord Antilles vandaan. De voorliggende eilanden, Antilles. De Nederlandse Antillen bestonden uit 6 eilanden. Ik neem u bewust mee naar voor 1985. Aruba, Bonaire, Curaçao, Sint Maarten, Sint Eustatius en Saba. Het is leuk even door te nemen waar de namen vandaan komen. Van Curaçao zijn er 3 verhalen. Ten eerste zegt men ja, het komt van het woord Curaçao. Ten tweede zegt men het komt van het woord Corazao, dus het genezen. Dus de zeelui die gingen varen, die hadden veel last van scheurbuik toen de tijd. En dan kwamen ze aansterken op Curaçao. Veel fruit eten, dan kregen ze vitamine C en dan werden ze beter. Dat is het tweede. Corazado komt van het woord dat de eerste priester die daar aankwam, hebben de Indianen in een pot gezet en hebben hem opgegeten. Cura asado. Gekookte pastoor. Dus ik geef u 3 mogelijkheden. U mag zelf uitkiezen welke u wilt nemen voor uzelf. Maar dat zijn de 3 mogelijkheden. Dan hebben we Aruba. Aruba komt van het woordje Arua. Arua betekent in het Arawaks tweede. Bonaire komt van het woord bon air, frisse lucht. De Noordoostpassaat die komt eerst via Bonaire langs. Dan pas naar de andere eilanden. Bonaire. Sint Maarten, Sint Eustatius en Saba. Sint Maarten heet pas veel later Sint Maarten geheten. Wie kent de oorspronkelijke naam van Sint Maarten? Ik hoorde jouw achternaam. Kom jij van de bovenwinden? Ja, Richardson, hè? Ja, dat hoorde ik dus. De naam van Sint Maarten is Swaliga. Het Swaliga komt uit het Indiaans ook. Betekent niets anders dan Salty Island. Het eiland van zout. Sint Maarten heeft vreselijk veel zoutpannen gehad. En ze noemden het Zouteiland. De naam Sint Maarten is pas veel daarna gekomen. Je zal zien dat de eilanden werden gekolonialiseerd. Niet door Nederland. Niet door Nederland. Door de Kamer van Zeeland. Dat waren de kolonisatoren die op pad gingen en koloniën gingen maken. Nou praat je over de provincie Zeeland, maar vroeger was het de Kamer. Het heette de Kamer van Zeeland. En vanwege het katholieke geloof, en zal je dus namen terugvinden, je vindt in Zeeland ook nog steeds het plaatsje Sint Maarten. Die zijn genoemd naar plaatsen in Zeeland. Sint Eustatius, ook een katholieke naam. En het woordje Saba komt van het bekende San Cristobal, de ontdekker. Christoffel Columbus. San Cristobal werd later Sangbal, dat is later Saba geworden. Dat is even een klein beetje. Iemand die binnen wil komen? Kom maar hoor. Is John gekomen? Eentje? Iets mis buiten. Laat hij binnenkomen als hij wil komen. En gaat John ook aan iets zeggen? Dan moet ik hem zeggen. Ja, dus dat zijn dus even de eilanden. Ik neem u even terug en u zal u opvallen dat u hier een vlag ziet nog met 6 sterren. Dus de oude vlag. 6 vlaggen, 6 sterren boven, 3 sterren boven, 3 sterren onder. Dus 3 bovenwinsten en de 3 benedenwinsten. En de vlaggen van al de verschillende eilanden die voor 1985 voor 1986 deel uitmaakten van het Koninkrijk. Hier heeft u een beeld van de eilanden met de verschillende hoofdsteden en oppervlaktes. U ziet namen. Willemstad, Oranjestad. Allemaal namen die te maken hebben met Nederland. Dus met de kolonisator. Ik geef u mee het oude wapen. Libertate unanimus. In vrijheid verenigd. Dat is ons wapen. Dat ziet u nog de 3 vlaggen. De oude vlag met de 6 sterren. En daarna kregen wij, nadat Aruba in 1986 uitgestapt is, kregen wij dus de nieuwe vlag met de 3 sterren boven. De 3 bovenwinden, Sint Maarten, Sint Eustatius en Saba. En de 2 benedenwindse eilanden.
Ik ga u een beetje even vogelvlug, zoals ik zei, doornemen in de geschiedenis van het koninkrijk. De bovenwindse eilanden die zijn ontdekt door Columbus, 1493. De benedenwindse eilanden kwamen pas 6 jaar daarna. En die zijn dus ontdekt door Alonso de Ojeda. Vanaf die periode is er afwisselend, hebben wij Spaanse periodes gekend, Portugese periodes. En de West-Indische Compagnie, die is er vanaf 1634, dat Nederland eigenlijk voor het eerst in beeld kwam bij de 6 eilanden, bij onze eilanden. Er zijn ook Britse en Franse periodes geweest. Op Curaçao kennen wij verschillende plaatsnamen, zoals waar wij opgegroeid zijn. Suffisant, zijn Franse naam. Chagacil, Fleur de Marie, Sans-Souci. Dat zijn allemaal plaatsen die afstammen uit de Franse periode dat wij dat meegemaakt hebben. Maar vanaf 1815 hebben wij constant Nederlands bewind gehad. Belangrijke wat ik mee wil geven, 1795 augustus, de opstand op Curaçao met de bekende opstand van Tula en Carpata en Pedro Acá, Louis Mercier. Voor ons is dat zijn belangrijke data. Ja? We zullen zien dat 1 juli 1863 geeft de kolonisator de vrijheid aan de slaven. Maar voor mij is toch veel belangrijker die datum dat Tula in 1795 begonnen is met de opstand ter verkrijging van vrijheid van de slaven. 1918, de Shell, koninklijke Shell, vestigt zich op Curaçao. Dus tot die periode had je slavernij werd afgeschaft, er was geen werkzaam, er was geen slavernij meer, maar de oude slaven die gingen dus werken in dienst van de shongs, de slaveneigenaren, en die moesten producten verbouwen. Ze kregen dus land, ze kregen dus land, moesten ze goedemiddag. Ja, ik hoorde net dat u Surinamers was, dus ik moest het even in het Nederlands zeggen. Ja, ja, dus die slaven, die werden vrij, maar ze moesten werken, dus gingen ze land huren bij de slaven-eigenaren. En daar moesten ze dingen gaan verbouwen. En die moesten ze verkopen en met dat geld moesten ze de huur betalen. Dus het was gelijk weer een soort verkapte slavernij. Ja, en wat kreeg je dat dus? In die periode gingen veel Curaçaoënaars werk zoeken op andere eilanden, bijvoorbeeld op Cuba. Gingen bij veel suikerkappen op de suikervelden. En toen kwam in 1918 kwam de Shell op Curaçao, de Royal Dutch Shell. En heeft dus toen vele mensen, de economie die ging groeien. De bevolking groeide heel snel. Er kwamen veel mensen uit de andere eilanden die kwamen naar Curaçao om te werken op de raffinaderij. In 1942 beloofde koningin Wilhelmina, die beloofde de kolonie, een eetje ontmist daar, beloofde de kolonie autonomie. Dat deed zij vanuit Engeland, dat was tijdens de Tweede Wereldoorlog. Dat is dus 1942. Wie kan mij vertellen hoe het koninkrijk eruit zag vlak na de Tweede Wereldoorlog? Welke landen vormden het koninkrijk der Nederlanden? Indonesië was er ook. Ja, daar kom ik dadelijk op terug. Onder andere Suriname. En die 6 eilanden. Hoe noem je ze? Oké. U heeft allemaal gelijk. En ook weer niet. Want het was niet Indonesië. Het was Nederlands-Indië. En Nederlands-Indië bestond uit Indonesië en Papua-Nieuw-Guinea. En samen vormden zij Nederlands-Indië, onderdeel van het koninkrijk. Maar de Nederlandse Antillen bestonden ook nog niet. Dat heette Curaçao en de onderhorigen. Dat was de naam die gebruikt werd voor de eilanden. Het was Curaçao en de onderhorigen. Daarom kan ik als Judy Curaçao, als Curaçaoenaar, kan ik best begrijpen dat mensen van de andere eilanden zeggen van ja, ze denken dat ze altijd belangrijker zijn op Curaçao. Omdat als we de geschiedenis teruggaan, zien we dat we dat zo meegekregen hebben. Wij waren de hoofdstad en alle eilanden die hingen er
zowat een beetje aan. Ja? Dus onthoud goed, het is Nederlands-Indië en Curaçao en de onderhorigen. Dat is ook nog wat vele mensen denken of dachten, omdat Curaçao het grootste eiland is of was. Dus daarom, maar nu dat verhaal. Het heette Curaçao en de onderhorigen. Dus de rest, als je ook gaat lezen het boek van Eduard Douwes-Dekker, Multatuli, dan als je de hoofden van Lebak gaat lezen, dan zie je eenzelfde structuur van de koloniale staat en de koloniale maatschappij, hoe dat werkte en hoe dat ook ingeprent werd bij de mensen op de eilanden, met name op Curaçao. Indonesië verklaart zich op 17 augustus 1945 onafhankelijk, gelijk na de Tweede Wereldoorlog. Nederland heeft pas op 27 december 1949 Indonesië onafhankelijk verklaard. Onder druk van de internationale gemeenschap, want Nederland wilde de kip met de gouden eieren niet kwijtraken. 15 december 1954 wordt het statuut van het Koninkrijk der Nederlanden ondertekend. Zoals u daar ziet, Curaçao, het was vroeger Curaçao en de onderhorigen. En daar zien wij dus dat Indonesië is toen onafhankelijk geworden, maar het andere gedeelte van Nederlands-Indië, wat Papua Nieuw-Guinea was, later dat heet Irian Jaya. Irian Jaya, die werd niet onafhankelijk. Irian Jaya, die kwam onder het bewind van de Verenigde Naties te staan. En dat heeft geduurd, ondanks dat in 1954 wij het koninkrijk kregen binnen het koninkrijk, het statuut kregen binnen het Koninkrijk der Nederlanden, zien we toch dat Irian Jaya of Papua Nieuw-Guinea toch als een soort buitenkindje werd beschouwd. Die kreeg de autonomie niet. Het heeft tot 1963 geduurd dat altijd onder bewind van de Verenigde Naties, dat Irian Jaya of Papua Nieuw-Guinea weer ingelijfd werd bij Indonesië. 1975 wordt Suriname onafhankelijk. 1985 Koninklijke Sociaal pakt zijn biezen en smeert hem. Begin van de grote economische crisis op de eilanden. Verkopen de raffinaderij voor 1 gulden, maar laten voor miljarden schade op het eiland achter. 1 januari 1986 stapt Aruba uit de Nederlandse Antillen en krijgt een status aparte. En het koninkrijk bestaat dan weer uit 3 landen, namelijk Nederland, Nederlandse Antillen en Aruba. Dan zijn we geland bij 10-10-10, waarbij Aruba al status apartes had en Curaçao en Sint Maarten, die worden beide autonome landen binnen het Koninkrijk der Nederlanden. Dus Nederland is een van de landen binnen het Koninkrijk. Het Koninkrijk bestaat dan weer uit 4 landen. Nederland, Aruba, Aruba, Curaçao en Sint Maarten. En de 3 andere eilanden, Bonaire, Sint Eustatius en Saba, die worden openbare lichamen. Je ziet heel vaak dat ook in de media noemt men dat bijzondere gemeentes. Je ziet zelfs in officiële stukken praat men over bijzondere gemeenten. Dat is op dit moment een foutieve benaming. De juiste benaming is openbare lichaam. Zij vormen dus samen met dus Bonaire, Sint Eustatius en Saba, zijn dus openbare lichamen geworden. Zij die in het Flevoland wonen, laten we zeggen Almere, Lelystad, die waren ook heel lang openbare lichamen voordat ze gemeente worden. Om gemeente te kunnen worden moet je aan alle voorwaarden voldoen, aan alle gemeentelijke wetten moet je ook voldoen om gemeente te kunnen worden. Dat is een proces. Dus ook dit is een proces. Men kan nog geen gemeente worden, dan heeft men dat een openbaar lichaam genoemd. Dus op dit moment gewoon zeggen dat de Bonaire is Openbaar lichaam van Nederland. Dus geen pers. Kom zo terug. Loopt een beetje vooruit, Darlene. Bij het begin van mijn verhaal heb ik een paar dingen genoemd waar ik trots op ben. Antilliaan, Curaçaoenaar, CARICOM, Nederlander, Europeaan en wereldburger. En nu wil ik wil niet meer praten over een Antilliaan. Want wat is een Antilliaan? Voor mij is een Antilliaan op dit moment iedereen die van een van de eilanden komt in het Caribisch gebied. Dat zijn Antillianen.
Ik ben ook geen voorstander om te gaan praten over een Caribische Nederlander. Nee, waarom wil ik dat niet zeggen? Omdat ik politiek Nederland geen wapen in handen wil geven om onderscheid te maken tussen verschillende soorten Nederlanders. In 2006, en dit staat geciteerd, is toenmalig minister Rita Verdonk was bij de koningin en zij had het gegeven ogenblik over Caribische Nederlanders, waarop de koningin zei, maar we hebben toch maar één soort Nederlander in het koninkrijk. Dus je moet de politiek Nederland geen wapen geven om te zeggen, zoals Wilders vandaag de dag zegt, wij zijn de echte Nederlanders en dat zijn de niet-echte Nederlanders. Er is maar één soort Nederlander in het koninkrijk. Maar dat zijn wij ook. Ik wil praten over een Cambusgemeenschap. En wat is een Cambusgemeenschap? Daar komt het woord ook vandaan. Daar komt het woord vandaan. Ga jullie meenemen. Kijk maar zelf. De 3 landen die samen met Nederland het Koninkrijk vormen. Kijk, samen met Nederland vormen zij het Koninkrijk der Nederlanden. Darlene. En jouw best. Dat is Bonaire, Eustatius en Saba. Ik heb bewust de Sint iets lichter gemaakt, want dat is niet de naam. De naam is Martin en Eustatius. In het Engels praat je dus ook over Stasia. En deze 3 eilanden zijn openbare lichamen van Nederland. Dus ik wil bij deze en horen jullie ook meegeven. Als wij, kijk, het woord Antilliaan is beladen. Men heeft genoeg kwaads over ons gezegd. Antilliaan, ik wist ook nooit, voordat ik kwam studeren in Nederland, dat ik Antilliaan was. Ik was Curaçaoenaar en mijn neven en nichten waren Arubanen en mijn vrienden waren Bonaireanen. Ik kwam in Nederland. Je bent Antilliaan. Oh, ben ik Antilliaan? Oké, ik ben Antilliaan. De media en Politiek Nederland, die hebben gretig gebruik van gemaakt om het woord Antilliaan te besmetten. Trouwens, het woord Antilliaan is een ongrondwettelijke benaming. Daar is er jurisprudentie over. Het zijn geen grondwettelijke benamingen. Er zijn 2 grondwettelijke namen. Dat is Nederlandse Antillen is grondwettelijk. Of was grondwettelijk tot 10. En Nederlands Antilliaans was grondwettelijk. Elke andere benaming, zoals Limburgse Nederlander, Groningse Nederlander, Antilliaanse Nederlander, Caribisch Nederlander, zijn ongrondwettelijk. Die houden geen stand bij het, voor de rechter als er gekozen moet worden. Maar ik wil wel praten over een Cambusgemeenschap. Waarom Cambusgemeenschap? Onze organisatie, zoals ik zei, MAP, M-A-A-P, Movimento Antillano y Arubano, promover participación, de beweging ter bevordering van de Antilliaanse en Arubaanse participatie. Participatie in de breedste zin des woords. Doe mee als je hier in Nederland zit, je woont hier. Doe mee, word politiek actief, ga stemmen, dan ben je al actief bezig. Word lid van een politieke partij. Ga als kandidaat op voor een politieke partij. Wij zullen nooit een stemadvies geven. Welke partij je kiest, dat moet je zelf weten. Maar wat wij wel, wil je meepraten, ga meestemmen, dan heb je wat te vertellen. Dat proberen wij te doen. Participeren ook sociaal. Je woont ergens. Ga in de oude raad van de school van je kinderen zitten. Ga meedoen met de wijkvereniging. Ga meedoen met de sportvereniging. Materiaal verzorgen. Op het moment dat jij gaat meedoen, dan ga jij praten. En op het moment dat jij praat, gaat men jou horen. En op het moment dat ze jou horen, heb je een kans dat ze naar je gaan luisteren. Ja? Dat was tot het gedeelte van de Cambus. 10. De Nederlandse Antillen die bestaan niet meer. Wat is gebeurd? Heel simpel gezegd, 1 bestuurslaag. Het functioneerde niet. Ja, je had dus een centrale overheid van de verschillende eilanden. Dat was dus een centrale overheid. En elk eiland had nog eens een keer een eilandelijk bestuur. Met een gezaghebber en gedeputeerden en eilandsraadleden. Voor een kleine gemeenschap is dat zeer zwaar. Dat leunt heel zwaar
op jouw budget. De Nederlandse Antillen is ook een van de landen waar het geld wat uitgegeven werd, dat binnenkwam, het geld dat uitgegeven werd, een van de hoogste percentages in de wereld hebben van inkomsten die een overheid genereert, weer teruggaat naar een ambtenarenapparaat. En hopelijk nu met de sanering dat Nederland als een van de landen binnen het Koninkrijk de mogelijkheid gecreëerd heeft om de schulden weg te werken, dat we daardoor een nieuwe start kunnen krijgen. Er zijn vele verhalen, indianenverhalen, van ja, ben ik dan Nederlander, komen mijn kinderen hier studeren, kan dit? Mensen, er verandert niets. Je blijft Nederlander. Als men zegt van er gaat een tweede paspoort komen, als dat zou willen gebeuren, dan heb je organisaties als MAAP die de advocaat van de duivel gaan spelen en dan op zullen komen voor de rechten. En wij zeggen altijd, als wij ze moeten meenemen, als we ze moeten meenemen tot het Europese Hof of naar de Verenigde Naties, dan zullen wij dat niet nalaten. Want je kan anno 2011 geen tweederangs burgers meer gaan creëren. Ik zeg altijd, het woord apartheid behoort tot het verleden. Het is toevallig wel een Nederlands woord. Maar wij zullen ons nooit zo ver laten dwingen dat er weer een soort scheiding gemaakt wordt tussen, ja, wel een Nederlands paspoort, maar die van jou wordt blauw. Zodat iedereen kan zien van, hé, het is wel een Nederlander, maar het is die andere Nederlander. En daarom moeten wij altijd vermijden om die tweede soort Nederlander te gaan creëren. Even snel de downdraft. 1954 werd het statuut ondertekend, 1985 de Shell-sluitsendeuren. 1987 tekent Nederland een nieuwe tax treaty met de Verenigde Staten. Ik zat toevallig in de commissie in Washington dat ik mee ben geweest als onafhankelijk adviseur met de Antilliaanse toentertijd politici. Waarbij het was een vierpartietonderhandeling tussen Nederland, Nederlandse Antillen, Aruba en de Verenigde Staten, waarop de hele offshore, financial offshore wereld de das om werd gedaan. Dat waren periodes dat de Nederlandse Antillen een surplus kende van 800 miljoen gulden per jaar. Das omgedaan. 1990, pensionaderegeling wordt weer afgeschaft. Dat was om het aantrekkelijk te maken. Nee, als je Nederlander bent, kan je niet meer op Curaçao gaan wonen. Nou, dan gaan ze niet Curaçao, dan gaan ze naar Costa Rica. Ze gaan toch weg. Maar ze kunnen niet naar ons komen, niet naar de Antillen. Going North, wat bedoel ik met Going North? Je ziet dat veel Latino's van Zuid-Amerika en Mexico, vamos para el norte. Dus iedereen probeert naar het noorden te trekken, naar de Verenigde Staten. Ook wij hebben die periode meegemaakt in de mid-jaren 80, dat er een stroom, want voor die tijd waren de Antillianen de lopende woordenboeken, de lopende encyclopedieën in Nederland. Allemaal hoger opgeleide, goed opgeleide. En in 1980 en mid-jaren 80 kreeg je na de sluiting van de Shell, kreeg je problemen. En je kan de mensen niet kwalijk nemen. Als je daar moeilijk hebt, dan ga je een plaats zoeken waar het beter is, of misschien beter is. Laat hem maar ook eens heen. Je hebt het recht, je bent het Koninkrijk der Nederlanden, ga kijken. Ik moet zeggen dat ook wij Antillianen in Nederland daar schuldig aan zijn. We steken handen in eigen boezem. Want wij gaan ook daar zo vertellen, alles is goed in Nederland. Mensen, Nederland is een keihard land. Als je geen startkwalificatie hebt, dan laat men jou los. En ga niet zitten wachten dat men jou een kans gaat geven. Niemand gaat jou die kans geven. Die kans moet je pakken. Die moet je nemen. Je zal ook zien dat zij die succesvol zijn, die kans zelf aangegrepen hebben. Je kan niet gaan zitten wachten thuis. Ik kan druk, dat is een kost, maar ja, misschien krijg ik het per vrachtwagen afgeleverd. Nee, zo werkt het niet. Integratie. Integratie is een hele zware klus. Integratie werkt aan beide kanten. Ik heb toen aan de minister Van der Laan toen de tijd gezegd, ik zeg, jij kan 20 miljoen per jaar besteden aan integratie, maar als jij niet besteedt aan de oude Nederlanders om zich open te stellen, wanneer kan ik mij integreren? Ik kan mij pas integreren als de andere interesse toont in mij. Wie ben jij? Waar kom jij vandaan? Wat eet jij? Hoe leef jij? Dan is er een interesse. Dan kan ik mij gaan integreren. Als die groep zich ook helemaal afsluit, dan kan je 20 miljoen in de diepe put gooien, maar je bereikt er niets mee.
Dus integratie werkt beide kanten op. Even een vraag. We zitten hier allemaal met mensen in het Koninkrijk. NOS TV is ook het medium van het Koninkrijk der Nederlanden. Goed bericht, het goede nieuws brengen van alle landen van het Koninkrijk. Wie is de best betaalde Nederlandse sportman? Andrew Jones, ja. Kijk, we zitten in onze gemeenschap, dus wij weten het. Dezezelfde vraag stelde ik aan de redactie van het NOS. NOS, ze brengen het nieuws. Wesley Sneijder, Kuyt, ik zei nummer 3 en nummer 8, nee. Hier staan ze. 2 keer achter elkaar, 2008, 2009. Dit artikel komt uit het Algemeen Dagblad van Nederland, 1 februari 2010. De best betaalde Nederlandse sportman is Andrew Jones. En we gaan kijken naar op deze lijst, even kijken. Wesley Sneijder stond in 2009 op de 9e plaats, het jaar daarvoor op de 8e plaats. Kuyt staat er volgens mij niet in, zo? Ja, 10e. Oh ja, 10e, ja, sorry. Maar dit zijn de... Kijk, daarom zeg ik zeg tegen de media, jullie brengen het nieuws. En als jullie dit soort dingen niet weten, dan is het wel schandalig. Ja, dat is het ook. En het kwam ook als het is op televisie geweest, maar ook heel vlug. Heel vlug. Ze nemen alles heel snel mee. Je krijgt grote overstromingen op Curaçao. RTL besteedt er 8 seconden aan. Ik heb het getimed. En de NOS besteedt er 10 seconden aan. That's it. Ja. Kijk, ook met studenten ervaren wij problemen. Zij die hier komen studeren. Je ziet dat binnen 6 maanden 25% van studierichting verandert. En je ziet dat 60% van de afgestudeerden met een andere studie begonnen is. Meer en meer krijgen wij het verzoek van de verschillende organisaties om te kijken wat wij kunnen doen voor Antilliaanse, Arubaanse of de Cambus studenten. Zijn het dan de studenten die vanuit Tilburg, dus gaan ze hier naartoe? Ja. Maar degenen die hier vanaf zijn, vanaf klein af, zij studeren, die zijn wel... Die scoren sowieso hoger. Maar ik moet zeggen dat over het algemeen niet alleen bij onze gemeenschap Nederlandse taal een probleem is, maar ook bij de Nederlandse student zelf is het echt heel, heel erg. Als je tegenwoordig de PABO-opleiding gaat doen of je gaat naar de juridische opleiding, je gaat rechten studeren, dan ben je verplicht nog extra cursussen Nederlands te nemen. Want kijk, laten we eerlijk wezen, ik bedoel, de Vlamingen spreken beter Nederlands. Ik heb ook 3 jaar in België gewoond. De Vlamingen spreken beter Nederlands. Het programma 10 voor taal, die wordt vaker door een Belg gewonnen dan een Nederlander. Een Nederlander zegt, ja, je begrijpt toch wat ik bedoel? Waarom moet het zo precies? Nee, je moet jouw taal op een juiste manier gebruiken. En wij van de Antillen, van de Cambus-eilanden, die hebben dat nog veel sterker. En wij zitten ook te kijken naar mogelijkheden wat wij gaan doen om met studenten die daar zitten, die in Nederland een Nederlandstalige opleiding willen gaan studeren, gaan volgen, om het Nederlands van daaruit al te poetsen voordat ze hier naartoe komen en terwijl ze hier zijn, door te gaan. Het ligt iets anders met studenten die hier komen om een Engelstalige opleiding te gaan doen. En die heb je tegenwoordig ook op de meeste universiteiten. Daar is het wat anders. Daar is ook ons advies. Ga je Engels oppoetsen. Dalene. Ja, maar hoe zit het nou dan met de studenten? Ze zijn klaar daar op de universiteit of Curaçao is gemaakt. Hoe is het dan met de Nederlandse taal, met de beheersing? Is dat ook... Dat willen wij gaan doen. Dus dat willen wij dus gaan met de studenten daar iets beginnen op de eilanden. Een jaar voordat ze hier naartoe komen. Persoonlijk, als je mij vraagt, ben ik ook een voorstander om de studenten later naar Nederland te laten komen. Wat bedoel ik met later? Ik ben een voorstander van dat ze daar hun bachelor doen, mis de faculteit aanwezig is, dat ze daar een bachelor doen en hier hun master komen doen. Waarom? Het heeft een paar voordelen. Ten eerste, je bent veel korter hier, dus jouw studieschuld is ook veel lager wanneer je teruggaat. De meeste studenten die hier komen studeren vanaf hun 16e,
17e. Die vervolwassenen in Nederland, die worden hier volwassen, die krijgen een heel andere nosta macambia. Ja. Of macambia. Ja? Waardoor ze zeggen, ja, ik zit met een schuld van €45.000. Weet je wat ik ga doen? Ik ga eerst een paar jaar hier werken, even de kop van de schuld eraf en dan ga ik terug. Het wordt alleen maar moeilijker, want je leert een vriendje, vriendinnetje, huisje, tuintje, beestje. Ja? Je begint met een carrière die vaak niet stilstaat, dus je ontwikkelt ook verder. Dus jouw marktwaarde gaat sowieso ook omhoog. De mogelijkheid voor een bedrijf of een instantie of een overheid daar om jou over te halen, om terug te komen naar een van de eilanden, wordt alleen maar kleiner. Ja. Dus je kan die jongens en die meisjes niet kwalijk nemen dat ze zeggen, ik blijf hier. En 90% blijft hier. We hebben ze daar nodig. Maar wat is de taal op de basisschool? Het is tweetalig. Het is vrijwillig tweetalig. Dus je hebt keus, je kan kiezen, papiamenstalig of Nederlandstalig of beide. Want daar moet ik beginnen. Daar heeft u volkomen gelijk aan, maar het probleem wat we daar ervaren, je krijgt het op school, maar je spreekt het niet thuis. Dus het is net als, u heeft Engels gehad op school, u beheerst Engels redelijk goed, maar gaat u in een Engelstalig land wonen, Engels sprekend land, dan wordt het een hele ander verhaal. En hetzelfde geldt, kijk, bij de Surinamers is het wat anders. Daar spreek jij gewoon Nederlands overdag. Terwijl bij ons blijft die Nederlandse taal een vreemde taal. Het is niet jouw moerstaal. Dus die boeken zijn niet in het papier. Sommige zijn het papiermens, en zo zitten 2 mensen uit het onderwijs hier zo. Je hebt boeken die daar in die papiermenstalig zijn, wat heel duur is. Nederlandstalige boeken die draaien mee met de grote hoop van Nederland, dus de kosten per boek zijn veel lager. Wil je papiermenstalige opleiding hebben, er is 1 school die begonnen is, de School Humanista van Frank Martinez Arion. Die is begonnen, maar het is duur, want je drukt geen 2 miljoen boeken, je drukt 500 boeken. Dus jouw prijs om zo'n boek te ontwikkelen is gewoon duurder. Het maakt het gewoon veel kostbaarder. Ik geloof persoonlijk, als je mij vraagt, zeg ik van, ja, kijk, ben je papiermenstalig thuis, dan moet je jouw opleiding beginnen in het papiermens, maar heel vroeg met de andere talen beginnen. Dan wil ik niet alleen Nederlands erin voeren, maar ook Spaans en Engels, om dat mee te krijgen. Maar weet je, ik denk even erover na, want toen ik op de basisschool zat, eigenlijk, als het gaat over Iets lezen, luider. als het gaat over lezen, eigenlijk is dat ook een heel belangrijk punt, het lezen, want het lezen stimuleert je, helpt je ook om die taal toch een beetje beter te kunnen beheersen. Je hebt Maar- volkomen gelijk. Ja. De enige manier om een taal goed te leren is om ontzettend veel te lezen. Maar onze gemeenschap is geen leesgemeenschap. We zijn een kijk- en luistergemeenschap. We kijken naar de televisie en we luisteren naar de radio. Ja? Waarom zijn er in Nederland zoveel papiermenstalige internetradio's? Omdat die mensen willen luisteren. En waarom willen ze kijken? Alle soort sites, omdat men wil kijken. Maar om een stuk te nemen of een boek te nemen of een tijdschrift te nemen, dat doen wij niet. Niet eens met onze literatuur die in onze eigen taal geschreven is. Joyce? En toch uit het verleden, want dat ik hier naar Nederland kwam, jaren geleden en nog steeds, vragen mijn collega's me van, ze schrijven een stuk tekst, wil jij het even checken of het klopt? Want jij hebt ABN geleerd op de eilanden. Dat klopt. Dat klopt. En dat is, nou bevestig je iets wat ik zelf ook meemaak. Ik heb Nederlandse mensen die een stuk schrijven en het ook aan mij geven, zeggen, voordat het naar een officiële instantie gaat, wil jij er even naar kijken? Want wij lezen het niet alleen, we kijken ook door de grammatica heen. En terwijl de Europese Nederlander die leest, ja, ik begrijp toch wat er staat. Ja, je begrijpt wat er staat, maar je Nederlands, het is niet in goed Nederlands neergezet. Als wij bij die Antillianen komen, dan spreken ze alleen hun taal. Ja. En aangezien we het niet verstaan, dan gaan we niet. Nee, dat klopt. Ik kan het heel goed begrijpen. Ik kan het heel goed begrijpen. Een Antilliaan voelt zich, of iemand van de eilanden, die zal heel gauw, als er 2, 3 mensen daar staan van zijn eigen gemeenschap, zal hij veel sneller naar het papiermens gaan. Iemand van de Engelse eilanden zal dat ook heel snel doen. Maar ook in de Surinaamse gemeenschap komt dat voor. Als je de Hindoestanen bij elkaar hebt, die gaan gauw het Hindoestaans over. Dus die zonde begaan we allemaal. Maar, wat zei je?
Jawel. Ik ben het met u eens. Wij moeten, ik weet, u kunt het nog herinneren, u was iets later, toen ik zei dat er mathematisch is 1 en 1 2, maar bij mensen is 1 en 1 altijd meer dan 2. Het is wat je kan en wat de andere kan en wat je samen kan. En daarom geloof ik dat wij ook het samen moeten doen. De Nederlandse Antillen zijn ontmanteld, maar ik blijf erbij dat wij het samen moeten doen met de eilanden. En dat we het samen moeten doen met de andere gemeenschappen, zoals de Surinaamse gemeenschap. Dat we het samen moeten doen. Wij, de MAAP, heeft ook de zaak tegen Wilders in Amsterdam ondertekend. Wij hebben hem ook aangeklaagd. Waarom? Wij vinden dat wij daar mee moeten doen, want wij voelen ons ook aangesproken. Er zijn ook lelijke dingen gezegd over de Antillen. En ik heb toen in een interview bij het NOS-journaal heb ik ook gezegd van nou, de heer Wilders zal eraan moeten gaan wennen. Want ik denk niet dat de Marokkanen weggaan en de Turken weggaan en de Antillianen weggaan en de Nederlanders en de Surinamers weggaan. Die gaan niet meer weg. Dezelfde fout die ze in de jaren 60, 70 begaan hebben met de Marokkanen en de Turken. Dat ze dachten, die mensen komen, die gaan terug. Die gaan niet terug. Die krijgen kinderen gaan hier naar school, leren vriendjes kennen. Die tweede generatie, eerste, tweede, die blijft hier. Die denkfout die men gemaakt heeft, begaat men op de dag van vandaag weer met de Polen. Men denkt van ze gaan terug. Ze gaan niet terug. Je hebt een gedeelte dat gaat terug, maar Antillianen is ook een gedeelte dat teruggaan. Surinamers zijn ook een gedeelte dat teruggaat. Maar het grootste gedeelte gaat hier blijven. De kinderen gaan naar school, vriendjes, onderwijs, omgeving, huis, 2 culturen. De eerste generatie heeft het moeilijk, want die zweeft tussen 2 culturen. De derde generatie wordt iets makkelijker. Maar men begaat diezelfde fout. In de begin jaren 70, en dat kunt u op gaan zoeken in de gemeente Rotterdam, is er een wethouder geweest die toen duidelijk gezegd heeft, toen er gevraagd werd om te werken aan integratie, toen de tijd van de Marokkanen en de Turken, werd heel duidelijk gezegd, daar doen wij niet aan. Deze mensen hoeven zich niet te integreren, want ze gaan toch terug. 71. U kunt het gaan opzoeken, ik weet de naam van de wethouder niet meer, maar al die documenten staan geregistreerd, waarop duidelijk gezegd wordt, men doet niet aan integratie. Nu is integratie een hot potato geworden in de gemeenschap. En dan koppel ik weer terug aan integratie. Integratie werkt 2 kanten op, niet 1 kant. It takes 2 to tango. Zijn er vragen, mensen?